Oh, ga nou op! Ik ga hier, ik tik in Samsung, ja, kom ik op een punt, ja. Maar dat voor hun bestaat niet meer. Nou. Nee. Wat zie jij hier dan voor hun staan? Nee, je gaat naar voren. Hier is hij nog gewoon beschikbaar. What the fuck? Hij doet het toch? Ja, maar hier staat hij niet. Kijk, als je naar de hoofdsite gaat. Dan maak je nou op Samsung Ja, heb je. weet ik. Maar dan moet je handmatig daar naar die site gaan. Ja, wat is je site? Samsung, streepje, filmleiders. Ja, hier. Eentje beneden. Nee, dat is web. Ja. Maar is goed. Drukken. Hier, waar zie jij staan? Forum? Nergens. Nee, nou dan, dat klopt het nog niet. Hier? Waar is het voorin? Ik kan het er gelijk even aanspreken dadelijk. Zal maar doen. Dan is dat ook geregeld. Ja. Ja, dat sluit ook niet meer te zijn. Dan gelijk per mail sturen dadelijk. Mocht toch gewoon per mail sturen? Ja. Stuur ze maar door, zei hij. Oké. Kan ik gelijk kaartrekening aanspreken? Dan ben ik daar ook vanaf. Missa Campo. Wie is Mr. Campo? Ik zou het niet weten. Ik wil het wel weten. Maar je kan heel veel van die applicaties downloaden hè, voor de dinges. Chat? Ja. Ga maar. All about phones. Nou, hier staat het natuurlijk niet. Dus dat dingen, games. Hoe werken die games in godsnaam? Ik zit hier met mijn telefoon. Boom, boom, doe geen blinken. Niet? Nee. Bij mij doen ze het allemaal. Die moet je nemen. De Azië-telefoon van Azië. Oh, De Azië-step. hier. Samsung heeft Java applications. Klik. En dat is dik vet virus. Nee, ik heb You have a virus. Nee. Je kan ook een zender opzetten, eBuddy en alles. Ja, dat heb ik staan, maar dan worden er mogelijk kosten in rekening gebracht. Ja, wel als je 4 dingen doet. Ja, met Gmail had ik gedaan. Ja, er wordt mogelijk extra kosten in rekening gebracht. Bij Gmail? Ja. Want? De applicatie had ik geïnstalleerd. Van Gmail? Ja. Oh, kijk hier. Hier staan ze. Browser. Oh, maar druk eens eentje aan. Kan je downloaden? Nee. Jawel. Nee. Wel. Betalen. Nee hoor. Nou, weet je wel. Ik heb Opera Mini erop staan. Nou, doe eens. Die heb ik al erop gedownload. Doe eens dan. Nee, je kan het toen niet vanaf je laptop downloaden. Dan moet je met je mobiel naar die site gaan. Wat klik je eens dan? Of Opera bijvoorbeeld. Download. Ja, hier hebben we weinig nut hier hè. Wij gaan wel, maar dat is Oh. een punt jaar. Weet je wel. En je mobiel hebben een punt jaar. Maar jij moet dat aanpassen. Hey, als jij je moet het eerst aanpassen. Dat je als je nou zegt dat je het via Albeda wifi wil doen, Ja. dan is het gratis. Dan krijg je geen kosten niks meer. Oké, nou heb ik een pot gezeten van Voor mijn wifi. Albera wifi. BPA 2. Het was. Kijk, die telefoon reageert ook nauwelijks op dingen. Ja, dat zei ik toch, hij reageert niet op alles. Nee. Nee, niet als standaard profiel. Dat is wel. Hier, je kan zelfs Notepad erop zetten. Hey, je kan zelfs Notepad erop zetten. Hoe heet die website? Mobile. Even kijken of Google werkt. Nou, dan gaat de verbinding maken. Moeten ze eerst aanzetten natuurlijk. Moet het maar groen worden. Oh, hij is schoon. Nou, hoe heet die?
Mobilehut.com. Mobile. Wat doe jij nou? Mobile. Maar ik kan heel... Heb je het?